Ja, een hele goede morgen. Vandaag gaan we weer een dagje in de trein zitten. Er is een SNG daarachter, die gaat naar Leeuwarden. We pakken zo meteen de trein aan de andere kant richting Steenwijk. Veel kijkplezier. Ik licht later wel meer dingen toe. Met SNG 2339 gaan we naar Steenwijk. Steenwijk. Station Steenwijk. En dan gaan we nu even overstappen hier op Utrecht Centraal. Gaan we zo meteen verder met de Intercity richting, niet richting Heerlen, maar wel zo meteen komt er ook een trein naar Venlo als het goed is. Intercity naar Heerlen hoort nu ook weg te gaan om 11:44. Kijk, mooie tunnel hier. Heel schitterend. Ja, ik weet niet waarom ik die pak. Dat vind ik makkelijker. Dat is iets rustiger door. Dat is iets beter voor de vlog. Een gemoderniseerde boot M. Ja, een film M. Nou, een 6-bakker zo te zien. Heel leuk. De 8671. Kun je het zelf ook zien. Nou, dan gaan we hier maar mee richting Venlo. Aangekomen op station Venlo. Kijk, ik heb wat gekocht. Oh, dat moet ik openen maken met wat een kwaliteitsstation zit. Kijk, we hier dit zo allemaal erin zitten. Heel mooi. In Venlo dus. De omgeving van de mens is de medemens. Mooie uitspraak weer. Ja, wat is nou een groot verschil op het gebied van corona tussen Nederland en Duitsland? Nou ja, dat is dus op het gebied van mondkapjes, wat je in de treinen zo moet hebben. Nou ja, Nederland hebben we sowieso de mondkapjesplicht al half afgeschaft. Maar even serieus, nu terug waar ik naar over wilde hebben. In Duitsland geldt dus een plicht voor het dragen van een medisch masker. Dat hoeft niet meer een FFP2 te zijn, zoals in het verleden was. Nou, kijk, ik heb hier dus nu zo'n ding, ik zal hem even netjes opdoen. Dus een IIR-masker, een chirurgisch masker, dat voldoet ook, als het goed is. Anders hebben we straks heel veel gezeik. Dan hebben we een probleem. Nou, nee, dit voldoet gewoon aan de eisen, dat heb ik gelezen op het internet. Zo, daar komt de RE13 naar Venlo aan. Deze trein eindigt hier. Zo, we zitten nu met deze RE13. Deze gaat naar Zwarte aan de Roer, normaal gesproken natuurlijk een Ham, maar door werkzaamheden tussen Zwarte aan de Roer en Holzwickede, als zoiets niet geest, rijdt daar dus nu een Schienenersatzverkeer. Nou, in ieder geval wij hoeven daar niet helemaal heen. We gaan met deze trein naar Düsseldorf Hauptbahnhof. In Kürze erreichen wir Rosheim. Bitte beachten Sie den Höhenunterschied zwischen Zug- und Bahnsteigkante. Ausstieg in Fahrtrichtung rechts. Mönchengladbach Hauptbahnhof. Hier staan we nog tot 14:45. We zijn hier nu aangekomen op station Düsseldorf Hauptbahnhof. En vanaf hier gaan we nu een aansluiting nemen. En dat is ook wat leuks. Ik zal het zo laten zien. Kijk eens aan, een echte West-Duitse BR 420. Kijk gewoon hoe dit eruit ziet. Dit is gewoon echt zo'n typische oude West-Duitse S-baan. Kijk, we hebben zelfs een eerste klasse, hè. Ja.
compleet geen verschil, iets ander kleurtje. Maar nou, ik vind het wel leuk. Ik ga hier zo meteen van genieten. En wat is nou het comfort van dit spul? Er is geen airco. Kijk, de raampjes zijn open. De stoel is doorgezakt. Ik zal het een andere proberen nog. Maar ja, dit heeft de tijd gehad. Het is ook niet heel comfortabel, maar op zich het voldoet voor een S-baan. Kijk, hier staan de raampjes geblokkeerd. Dat ze niet verder open kunnen. Deze kunnen gewoon helemaal open. Of nou ja, helemaal verder in ieder geval. Iets minder geblokkeerd. En dat is gewoon zeer bijzonder, is dat je gewoon compleet geen bakwisseling dingen hebt. Van nou ja, van die voetbal genoemd, doe je dat überhaupt? Ik kom er even niet op, maar het is gewoon echt, nou ja, 4 losse bakken. Dan heb je nog zo'n integraal apparaat van de, wat is dat, de S28. Nou, daar gaan we nu in ieder geval niet op af. Ik weet niet of we dat ooit nog gaan doen. Nou, kijk, we gaan rijden jongens. Oké, dit is niet mooi. En ja, wat is nou zo leuk aan deze hele S-baan? Ja, natuurlijk gewoon het oude spul. De S68 pakken dus een soort lange vanuit Rijnland. Nou, dan gaan we ook gewoon weer terug. Het is gewoon grappig ook dat het gaat echt door alle ghetto's van Düsseldorf heen. Dus ik hoop dat ik hier veilig ben, maar het zal op zich komen toch? Station Langenfeld in Rijnland. Ja, Langenfeld in Rijnland dus. Pak je zo meteen S68 ook weer terug. Was gewoon even een leuk tripje, zodat we dat ding even goed hebben kunnen bekijken en dergelijke. Nou ja, ik ben alleen. Zou nog iemand meegaan, maar die kon door persoonlijke omstandigheden plotseling niet. Maar goed. Ja, nou, je hebt de tunnel weer in en dan gaan we zo weer terug. En ik was hier zo blij dat hier een toilet was, want zo'n S-baan heeft natuurlijk weer geen toilet. Ja, nou, een minuut of 5 komt de trein, dus dat is allemaal, nou, past allemaal perfect in de planning. En met exact hetzelfde, de 420 933, gaan we nu naar Hoogdaal-Mühlrot. Dat is een stukje terug. Precies hetzelfde, maar weet je, het is gewoon even leuk om met zo'n oude ding te reizen. Je moet ook een beetje genieten nu we er weer zijn, hè, in Duitsland. Dus ja, nou, dat gaat weer wel hier zo. We gaan net een beetje naar dus maar het komt allemaal goed. Hallo. Ausstieg in Fahrtrichtung links. Dan komen we nu aan op station Hoogdaal-Mühlrot. Zo'n Zwitserstraat, jeetje mina. Ja, dan ga ik even vertellen, wat is het nou eigenlijk hier, Hoogdaal-Mühlrot. Ja, netjes op het Duits uitspreken, niet Zwitsers-Duits, dat is een beetje bijzonder allemaal, maar ja, nou op zich wel prima hier zo, staat hier wel leuk, kijk, ja. Nou, wat komt hier langs? Dus de S68 met 420 in de spitsuur, de S8, dat is met 1440 als ik het zo goed zeg, met van die nieuwe apparaten in ieder geval. En verder, nou ja, de RE13 van Venlo naar Ham en nog de RE4 vanuit Aken. Waar gaat het ding überhaupt heen? Dus Dortmund of zo? Ja, Dortmund, dat is goed is toch? Ja. Met de Sio HC is het uiteraard in die RE13. Ik weet niet, heb ik nog gezegd, met Flirt. Dat weten we uiteraard ook wel. Ja, daar is die haak dus voor bedoeld. Een tijdje terug was die ook kapot gegaan, die haak. Dat was met wind en een tas. Dus nou ja, ik ga niet vanuit dat het nu kapot gaat. Met zo'n mondkapje van 2 gram of zo. Kijk, daar komt onze S8 naar Düsseldorf Hauptbahnhof, S8 naar München Gladbach Hauptbahnhof.
Met een 1440. 2 zelfs trouwens, maar goed. Kijk, het zijn een beetje hetzelfde soort stoelen als de SNG. Het is op zich iets comfortabeler dit, moet ik zeggen. Het is nog steeds niet super, maar nou, ik vind het iets beter. Kijk, het zittingetje is ook gewoon ja, bijzonder zo. Nächste Station. Düsseldorf, Gerresheim. Richtung Mettmann bitte in die Linie S28 umsteigen. Bitte achten Sie beim Ausstieg auf den Höhenunterschied zwischen Zug und Bahnsteigkante. Ja, dat vind ik ook heel knap. Dat is een trein van 55 centimeter. En ja, de perrons zijn hier geen 55 centimeter, maar nee, die zijn natuurlijk weer 76 centimeter. Heb je zo'n moderne trein? Ik snap het leven niet meer. Heel leuk. Hier zo lekker op Düsseldorf, Hauptbahnhof. Lekker eten aan Turkije. Oh god, wat zit Turkije? Turkije altijd nummer 1. Turkije, Erdogan. Kijk, er hangen heel veel vlaggen hier. Heel leuk zo. Nederlander wil graag toetje hebben. Kijk eens, dat is van de EDK huismerk. Nou, dat zal wel tevreden zijn, neem ik aan. Dat is goedkoop. Iets zegt mij dat het heel erg hard aan het regenen is. Nou, op zich was al een weerwaarschuwing, dus nou ja, dat is gelukkig nu. Niet een paar uurtjes terug of zo. Oké, Oberhausen Haubernau is helemaal uitgestorven. Is niet goed dit. En dan gaan we dus nu met China en stadsverkeer van Dinslaken naar Wesel. En hebben we daar weer overgestapt op de R119 naar Arnhem Centraal. Top. Nou, dat is wel goed geregeld. Dit is de expressbus. Die stopt niet op kleine tussengelegen haltes nog. Ja, aangekomen station Wesel. De trein uit Arnhem moet zo ook wel komen. Ja, dat zal wel nou ja, goed geregeld. Dat mag ook een keer gezegd worden. Dat het wel goed gaat. De trein vervangt vervoer. Nou, het is nu ook een langere tijd, dus dat moet het ook goed geregeld. Echt complimenten. Het mag gezegd worden voor deze keer. Een paar minuten vroeg, was rustig op de weg. Nou ja, nu zo richting Arnhem Centraal met de R119. En de trein vanuit Arnhem Centraal die heeft plus 11. Maar dat maakt verder niet uit. Die trein die gaat om 20:37 weer. Dat moet wel lukken. 6 minuutjes kop maken. We rijden links. Kijk, wacht even. Hoog. Zo, top. Het is niet heel druk nu in de R119 meer. Nächste Station. Het volgende station is Graast. Zo, dan zijn we dan in Emmerich am Rijn, ofwel in het Nederlands Emmerik aan de Rijn, of het gewoon stationsnaam Emmerich. Ik weet niet waarom de am Rijn op die borden staat eigenlijk, dus nee, bijzonder weer. Dan hebben we de R119 aan de andere kant naar Wesel. Nou, heel leuk hier, nu snel verder in Emmerich uit een Zevenaar en Arnhem Centraal. En dan komen we zo meteen bijna binnen op station Arnhem Centraal. Hier gaan we overstappen op de Intercity richting Zwolle. Wat leuk, met een oude film als het goed is, ongemoderniseerd. Filmsetje is ook wel leuk. Oh, oude boot. Dat is leuk. Oh, ik kan niet tussen. Ja, oké, zo kan ik er tussendoor. De klok slaat inmiddels ook richting de 22:40. Dus dat betekent dat we zo aangekomen op Zwolle. Hier heb ik dus een overstap op de Intercity naar Leeuwarden. Die pak ik tot aan Wolfgang. Maar deze trein, die trein is een paar minuutjes in de plus. Dus nou ja, dat wordt zo even wachten in Zwolle. Nou, in ieder geval beter dan een half uur in Steenwijk of zo. Dat is ook helemaal niet leuk. Ja, nou NS, ik snap dat je geen zwerverstation, maar dan hoef je niet deze teringherrie aan te zetten. Alsjeblieft zeg. Ik hoop niet, weet niet of het te horen is. Het is echt heel kut. Efteling muziek of zoiets.
Nou ja, dat is de intercity naar Groningen, die moeten we niet hebben. Nu moet de trein naar Leeuwarden nog komen. Die is nog ergens op de Hanselijn. Met welgetelde 3 pakken gaan we nu naar Wolfga. En dan komen we over enkele minuten aan het station Wolfga. Dan gaan we hier deze hele mooie 4031 weer verlaten. Nou, dat is ook wat het is ook laat zijn. Trek zo'n huisvlug, ga ik naar bedje toe. Het is inmiddels laat zat. Het is inmiddels 11:15 of zo. 23, nou ja, bijna 20:11 uiteraard inmiddels. Ja, nou, tot ziens. Geef een like, abonneer. Ja, dat weet je. We komen wel zo vrij vanzelfsprekend. Afgemiddelde outro. Het schijnt er ook goed te zijn om te gaan schreeuwen in een video voor meerdere kijkers of zo. Nou, dat gaan we maar niet doen. Dus, nou ja. Ja, dank u wel. Tot ziens.